Welcome, dames en heren. Het is de Stier Volle Maan Lezing en we gaan even kijken. Dus fraud, deceptiveness, emotional eind voor jullie stiermensen met je partner. Je komt achter dat je partner zit je te spelen. Deze partner verlaat je voor iemand anders. Tweede week, we zien dat een manager in een corporation institution, een fiscus of scorpion, heeft access some sort of a data en documentatie. En mensen nou is van op de hoogte dat deze persoon is degene dat access some sort of informatie en data. Als steermaker of stenbok vrouw stond stevig in haar schoenen en hebben geen verdriet omdat een Romilly of boodschap person is nou kapot. Mensen recognize dat deze Romilly of boodschap person spreekt niet de waarheid en deze Romilly of boodschap person zegt dat zij was de stiermaker of stenbok was de moeder van ze en mensen recognize is niet waar, oké? A young fish grave of scorpionature. Ik zie dat sommige van jullie maken zorgen hierover. Deze person whatever the issue, the problemen dat deze person heeft creëerd voor jullie stiermensen en je family mensen is nou van op de hoogte wie deze young fish grave of scorpion person is. En mensen zorgen dat het probleem of issue is nou resolved, oké? Dus ik zie dat het is een situatie met family en dat één family access data van een andere family. Sommige van jullie, een jonge vrouw komt in je leven en heb je gespeeld zodra jullie stiermensen kunnen data en informatie van een familie gaan accepteren en access. En jullie is nou van op de hoogte dat deze persoon is niet eerlijk en oprecht en heb je gespeeld om some sort of data en informatie van een andere family te access. Dus het is een situatie waar het is zeer deceptive en sommige van jullie was verbruiken om data en informatie te access over een andere family. Het komt best wel uit. We gaan even kijken de zonnemensen. De zonnemensen, haar grote diefstal, emotion vanwege een grote diefstal is gepleegd. Deceptiveness, emotional, heb je achtergekomen some sort of een oneerlijk spelletje dat was creëerd. En zoiets als jullie was in een relatie en deze persoon heb je gespeeld en verbruik je en je komt hier nou achter, oké? En dat is best wel goed. Mensen moeten leren, je kan mensen niet verbruiken voor wat je wil. Dat is niet eerlijk en oprecht. Heel veel van jullie overkomen een young crave. Deze young crave hebben some sort of oneerlijkheid gespeeld en jullie stier recognize that deze young person, je wordt successful over a person that have gelogen. Deze person, deze young person, heeft iets gedaan dat was niet door de bocht, oké? Data en informatie komt uit dat geeft jullie stiermensen een huge success taken. A younger person that creates some sort of a issue and problem for you. And you wordt huge success omdat deze person kunnen in de bak eind op in de bak van wekens doordat mensen recognize dat deze young persoon have iets gedaan dat was niet door de bocht. A fiscus of scorpion in a corporation institution gaat even een situatie balance voor jullie stier en zorgen dat jullie stiermensen krijgen stabiel. Okay, het is zoiets als jullie stiermensen komen in some sort of a problema. En deze persoon gaat even bekijken het problemen en situatie en zorgen dat balance komt terug in je leven. Het is zoiets als je was betrapt in some sort of a situatie. Dus misschien je boekleider of je studentboekleider of iemand op de workfloor gaat je even helpen. Nou, ik zie dat heel veel van jullie oude vrouw heeft geen verdriet. Jullie oude vrouw, een jong dame, heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. This is a fiscus of scorpion. Je bent zo, het says, nee, ik geef je geen kans deze keer. Het is meer een keer dat je hebt het gedaan.
Ik ben klaar om jou nieuwe kans te geven. Omdat iedere keer flik je deze bij mij. Dat doe ik niet meer. Dus ik zie dat jullie oude vrouw stond stevig in je schoenen. En je staat stevig in je schoenen omdat een jonge, ram, of boodschap person have you conflict iets. And now you recognize that deze person zit je gewoon om te spelen iedere keer. Het spijt me. En nou je bent zo. Het is geen meer het spijt me. Van wekens dat je weet donders goed wat je hebt gedaan en wat je hebt geflikt. En nou, ik ben hier klaar mee. In de laatste week heb je mee te maken dat sommige van jullie het zorgen gaan maken over een young fish crave of scorpion that you're missing. This was your partner, this was a kind. En nou mensen is nou van op de hoogte. Dus het is zoiets dat sommige van jullie stier maak je zorgen over een fish crave of scorpionnetje. En nou je denkt ja, ik laat het hoe het is. Weet je, diegene moet er voor zichzelf opkomen. Het is wat het is, maar ik maak hier geen meer zorgen. Ik heb deze persoon zoveel keer geholpen. Nou, deze persoon moet ook weten dat ze moet nou op zijn eigen benen gaan staan. Oké? Dus het is een situatie waar je terug jezelf van een situatie en recognize dat ja, als je blijft deze persoon helpen, komt ze daar niet uit zijn problemen. Oké? De energie van de moon zijn mensen. Dat is mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds. Some sort of a data and informatie was access for a family. En some sort of informatie over family is nou even boven water gekomen. En mensen nou recognize dat jullie stiermensen hebben iets mee te maken met de access van some sort of informatie en data over a family. Nou, hoe dit is gebeurd en wat is gebeurd, is het dat jullie hebben de gemeente of zo opgebeld en vraagt voor person, data en informatie. Het is een situatie waar jullie stiermensen hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Omdat nu komt het achter en jullie stiermensen is in groot problemen. Omdat mensen hebben opgegeven dat jullie stiermensen was degene dat vragen some sort of data en informatie over een family. And have access a family informatie en data on de volste benodigdheid. En het komt even boven water dat jullie stiermensen was degene dat hebben family informatie geaccepteerd on de volste benodigdheid. En nu komt de, want je hebt some sort of data en informatie over family gevraagd on de volste benodigdheid. De family ken je niet en je hebt geen recht om dat om te doen. En ik zie maatregels worden genomen. Nou mensen, heel veel van jullie komen achter iets over een jong ram of boodschatte vrouw op de workvloer. Mensen nou komen achter wie deze persoon is. En deze persoon heeft gezegd dat de stiermaak of Stenbok was de moeder. Mensen is nou van op de hoogte, dat is niet waar. Mensen recognize dat de stiermaak of Stenbok persoon is niet bekend van deze kind. En wie deze kind is, omdat deze kind zit om te zeggen dat de stiermaak of Stenbok was de moeder. De vrouw is niet van op de hoogte dat deze persoon bestond, oké? Dus mensen nou recognize de leugens en deceptiveness of een young, romely of boodschap person op de workvloer. Omdat deze persoon geven informatie dat was niet eerlijk en niet boven water. Mensen recognize dat die vrouw spreekt de waarheid niet. Some sort of data en informatie come out. Mensen recognize dat heel veel mensen houden some sort of informatie achteraan. En mensen is nou van op de hoogte en recognize dat heel veel mensen had de waarheid niet gesproken. En door some sort of rechtszaak komt de waarheid boven water, oké? Dus het hoeft niet een rechtszaak. Ik ken een situatie waar mensen recognize dat een weeskald person heeft gelegen. Een weeskald person hebben gelegen en hebben de waarheid niet gesproken. Dus het is zoals als deze weeskald person vertel iets dat was niet boven water. En een stier, jullie stier zijn nou achtergekomen dat deze persoon heeft de waarheid niet gesproken. Dus het is een weeskald person of iemand dat heeft iets gezegd dat was niet boven water. Mensen nou komen achter hoe sommige van jullie vriendinnetje had in de verleden some sort of a start gekregen. Het is zoiets als jullie stiermensen had some sort of a young liefde. En je formuleert een manier om deze jonge vrouw
om some sort of a new start te krijgen. En nou de waarheid is out dat deze person have iemand anders data en informatie verbruikt om some sort of a new start te krijgen. En die komt achter dat jullie stiermensen was degene dat hebben some sort of a geheim nieuwe start gegeven voor een jong liefde in je leven. Dus die recognize dat deze jong liefde is zoals als jullie getrouwde man hebben jong liefde en betaald om some sort of a documentatie om deze jong liefde, some sort of a stability in Nederland om te krijgen. Maar jullie hebben iemand aan de data gebruikt en het komt nou uit. Dus is iets wat je hebt gedaan in het verleden, dat komt nou uit in de toekomst en mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd. Ik ga namaste tot de volgende keer.